en dan luidt er zomaar een pak sneeuw. En die sneeuw, dat gebied met sneeuw zet nou stadig om voort. En dat betekent dat we van de meeste plekken toch aardig droeg waar gaan. Maar de zinnenkinderen zijn terug in de komen. Maar er ben ik nog een paar buikers actief. Een paar sneeuwbuikers. Temperaturen min 2, min 3 graden. In het oosten en zuidoosten denk ik min 4. En de wind die zie ik het stadig onder het oosten en het zuidoosten op. Matig, krijgt 304. In het watergebied nog even vrij krachtig. Ja, en dan was ik natuurlijk van het verkeer van de kans op glijdens. Maar hier en daar stoot het ik wat, dus dan ben ik wat dunstjes. En dan terug naar joen en vannacht. Het zal flink opkleden. En dat betekent dat we niet alleen de kans op glijdens, maar ik op strenge frost. Min 12, min 13 graden. En hier misschien op plakken we min 14. Ja, en dan is het dik winter. Maar luister, ik staan 810 centimeter sneeuw op een soort plakken.